Wat ben je aan het doen? Ik ben vandaag even water aan het geven in mijn groentetuin. Dat doe ik een paar keer in de week. Opmerkelijke locatie. Ja, dat is in een kas. Dus dat is, als het dan wat warmer wordt, zoals nu, dan moeten ze wat vaker water hebben. Ik wou het eigenlijk bij ons thuis gaan doen, maar dat lukte niet vanwege of het is te nat of te weinig zon. Dus toen had ik zoiets van, ik las dit. Ik denk, dan ga ik dit proberen. Dus zodoende heb ik gebeld. Nou, ben ik wezen kijken en toen dacht ik, ik ga het gewoon proberen. Het is voor een jaar en dan gewoon kijken hoe het loopt. Zo. En hoe bevalt dit? Nou, eigenlijk wel goed. Ja, ik vind het wel leuk, lekker bezig zijn in de modder en met je handen. Als ik er wat van af kan eten, vind ik dat. Maar ik vind het voornaamste om er gewoon mee bezig te zijn. Dat vind ik eigenlijk het leukst. En zou dit nou een nieuwe rage willen kennen? Poeh, dat weet ik niet. Het is toch een vrij nieuw idee? Ja, weet je, omdat een heleboel mensen toch wel weer zoiets hebben van ik wil het weer proeven of eten zoals de smaak was of is. Tenminste, dat was ook heel erg mijn. En ik heb kleine kinderen nu. En sinds wij kleine kinderen heb ik toch wel meer zoiets van ik wil weer wat gezonder eten. En dan eigenlijk het eigenlijk zelf verbouwen en dan het liefst zelf van het land eten, zo. Nou, dan maak ik hem hier even op. En is dit nog beter als boeken? Ja, ik heb geen ervaring met buiten of binnen. Maar het maakt niet zoveel uit wat voor weer het is. Het is hier altijd goed. Waar is die? Het is ook wel lekker rustig hier. Ja, dat vind ik heerlijk. Als je hier, je mag hier zaterdags en zondags ook komen. En dan is hier helemaal niemand bijvoorbeeld. En dan zijn ze zelf soms ook wel weg. Hij heeft dan de deur dicht. De schuifdeur. Maar dan is het echt hier gewoon heerlijk. Ja, ik vind het wel lekker. Even geen kindjes en geen werk. Want wat voor werk dost? Ik werk in het ziekenhuis. Op de OK. Dus dat kan soms wel, wel stress zijn. Of wel een bepaalde druk, bepaalde spanning. Dat is ook niet erg. Maar dan, als je dan hier bent en gewoon lekker even rustig je plantjes water geven en lekker met je handen in de modder en muziekje erbij, dan vind ik wel lekker.